die geen halfheid meer had in een groot verhaal, had de tijd en rondte haar beschutting voor hem. Eenigwij de leegte en verdroeg de stilte bij Bons kabaal. Wie lid hier in het nauw, zonder een valine, kennen elkaar alleen in de taal van de merk en de schaalverdrukking vinden. Mijn neerdiegels en bureaucratie als geval van een individualistische levensfilosofie. Televisieprogramma Oestag. Spektakeljournalisten maaitje van elke skeet en tongenslag. In de emotiecultuur die het veel en boppen denken en is het dreig om net in de informatiestream bij te zien. Het weerheid net langer voelen, maar maken, wil wie de obsessie van groei als een succesfactor verpakken. Betier ze en onmachtig om het tij te keren, zocht met het landschap en de natuur staren om hun kruipering. Dochs loop ik lopen, mijn verwondering als medicijn, en al is het misschien, zijn beter liggen.